Of Koolvuur, wat is het dan? Wim Waller. En die bal. Die wordt op de ruimte over. Wat was de volgende? Dat was nog. Gewoon die zaken van de beneden. Ja, goed. Die gaat ganze veel voor, denk ik. Ja. Dat ding op ik echt, dan ben ik blijven ras. De glitter en de glamour, brengen die noire heen. Dus al dan de pop en dan de rosmansteen. We hadden alles uit de kas, van morgen hoort tot slippenjas. En ook de slingers komen goed, dan werd versieren weer de moed. We hadden alles uit de kas, nu stinkers naar op Zoldermas. Wat neemt er vast? Zodat we kunnen zien wie de nieuwe stapprins van Valkenberg is. En dat is Prins Rick de Eerste. En staat hier voor is de nieuwe minister Gaston. De prins en de jas voor de minister. Niks is ons te gek, dus hol die tas maar leeg. Als de nieuwe stapprins van Valkenberg. Op de kop en geef me een veeg. Een potsch of een gek bakje, ja alles kunt eruit. Dus moet ik wat Ten eerste dat de vastelavond in Groot Valkenberg dit jaar gevierd zal worden onder het motto: wil ze van de vastelavond genieten, dan hoeft ze niet het letterlijk af in te sleten. Nu spink ik naar een zonnemas, wat dit de vastelavond ongeveer alles uit de kast. In een nieuwe Prinsentempel en namens alle voorgangers hier willen we u van harte feliciteren met de uitroeping tot prins en minister van Valkenberg en de Geur. Van harte proficiat. Alles uit de kas, van morgen hoort tot slippenjas. En ook de slingers komen goed, dan met versieren weer de boet. We halen alles uit de kas, nu spink ik naar een zonnemas. Want dit de vastelavond halen weer die alles uit de kas. We halen alles uit de kas, van morgen hoort tot slippenjas. En ook de slingers komen goed, dan met versieren weer de boet. We halen alles uit de kas, nu spink ik naar een zonnemas. Want dit de vastelavond halen weer die alles uit de kas. Want met de vastelavond halen weer die alles uit de kas. Moet de horen nog maar. Dat doet hij.